Hoi allemaal, welkom bij een gloednieuwe Mytopia aflevering. Deze hebben we vaker gedaan, maar ik vind hem zelf heel erg leuk. En we hebben een compleet stadion vol, nou niet overdrijven, een theater vol met toeschouwers die mijn grappen, ik ben namelijk stand-up comedian naast YouTuber, gaan ze beoordelen. En je hoort de opdravende muziek, als mijn editor het niet vergeten is, hoor je al op de achtergrond. Ik kom zo meteen het podium op en dan komt er een luid applaus van iedereen. Ze zijn super blij mij natuurlijk te zien en ze willen heel graag weten welke grappen ik heb. Die ik totaal niet hier naast me op een knapblokje heb staan. Die weet ik uit mijn hoofd. Daar gaan we dan. Oké. Hoofd omhoog. Recht. En daar gaan we dan. En daar komt... Oh, daar komt het applaus. Oh, wat spontaan, jongens. Zo. Dankjewel. Jullie zijn hier allemaal voor grappen, natuurlijk. Misschien kunnen we beginnen door te vragen, wie van jullie is nog gelukkig genoeg dat ze nog een moeder hebben? Er zijn genoeg mensen met een moeder. Nou, daar gaat de grap niet over, want we gaan de grappen voornamelijk over Minecraft doen. Dat viel de vorige keer natuurlijk ook wel redelijk in de smaak. Dus laten we losgaan met de allereerste grap. En sommige zijn ook raadsels, die mogen jullie natuurlijk gaan raden. En laten we beginnen met een nieuwe en een actuele. En dat is een vraag voor jullie. Welke game mode komt altijd op de tweede plek bij DDG? Weet iemand het? Maar natuurlijk ook aangeven waarom, want dat is natuurlijk de grap. Dat is een grap, zeg maar. Nou, het is zeg maar de PlanetCraft beta. De alpha beta. Tweede. Beta. Nee. Ja? Kijk, ik heb al zesjes. Ik heb een min 30 van de 10. Dat is niet helemaal hoe je hoort te tellen. Dus die gaan we voortaan maar niet opdoen. Maar jullie hebben in ieder geval een beetje het niveau door van wat we hier gaan doen. Dan hebben we deze ook. En misschien dat sommige van jullie dat zijn. Of dat sommige van jullie een paar mensen kennen die dat zijn. Maar we gaan het hier over de moderators hebben op de lobby. Namelijk een vraag voor jullie. Welke functie krijgt een lobbymod als hij promotie maakt binnen de server? Weet jullie dat? Een lobbymod. Nee jongens, dan wordt die modder. Ik zie eentjes langskomen. Nee! Oh, ik zie ook 8 en 10. Oké, ik zie 10. Oeh, gelukkig. Ik dacht al even dat... Nee, ik bedoel, dat wist ik. Ik ben een stand-up comedian. Ik heb deze grappen, zoals jullie weten, dagen over geschreven. Niet letterlijk in 10 minuten tijd toen jullie op Teamspeak zaten te wachten. Ik heb hier veel tijd in gestoken. Dus, maar goed, dat is de modder. En dan, als ze dan promotie maken, is het modderst of gemosterd? Maak er wat van. We gaan naar de volgende. En dit is ook wel een moeilijke. Het is echt voor de Minecraft-kenners is dit. Welk Minecraft-item blijft altijd bij je? Mensen weten dit niet. Nee. Het is de stick. Wat die plakt. Snap je? Nee? Ja? Ik zie een 8 voorbij komen. Een 1. Mensen die een 1 typen, die snappen hem niet, volgens mij. Sticky Piston was ook leuk, inderdaad. Die had ook gekund. Maar ik vond de stick ook wel leuk. Want die verwacht je niet, toch? Als zou iedereen slime en de piston, Sticky Piston doen. Nou, dat was wel even een hele goeie. Nou, gelukkig zijn jullie in Mytopia. Dus iedereen kent heel erg veel van Mytopia. Maar wisten jullie dat wij bekende YouTubers op de server hebben gehad en soms nog steeds hebben? Weten jullie dat? Kun je er een paar opnoemen die geweest zijn? Ja, Potron. Ik zei bekende YouTubers. Nee hoor, dat was niet de grap. Even kijken. We hebben namelijk een speciale gast en daar heb ik een vraag over voor jullie. Die is een keer op Mytopia geweest, maar de vraag is welke stad? Hier komt die. Welke stad van Mytopia woont Snapking? Iedereen zegt Downtown, Traxia, die bestaat toch niet meer? Nee jongens, het is in The Kill. Snap je? The Kill? The Hill? Dat was het jongens. Nee. Oké, we gaan verder met de volgende. Dit gaat ook weer over stafleden uiteraard. En welk staflat is... Staflat, ja hoor, dat is de grap. Ik kan niet praten. Woorden. Welk staflid is altijd sarcastisch vrolijk? Wie of wie?
Welk staflid is altijd op een hele sarcastische manier dat hij lacht of ergens vrolijk over is? Wie is dat? Dat is Yay P. 9 van de 10, oké. Krijg ik een 10 van de 10, iemand? Iemand? Ja? Oké, geweldig. Gaan we naar de volgende grap. Het is wel misschien een beetje moeilijke doordenken hoor, maar daar komt hij dan. Welke groente is slecht in PvP? Dat is raubenkost. Voor mij krijg ik daar heel veel punten voor. Aha, daar komen ze al. Goed. Maar als we het toch over spelers hebben, dan doen we er nog even eentje. Die is wel heel slecht. Ik vond het raubenkost. Ik vond het wel leuk. We gaan naar de volgende. Wat is de overeenkomst tussen Chalk en de Duitsers tijdens de Tweede Wereldoorlog? Je begrijpt weinig van wat ze zeggen. Ze kwamen beide onverwachts en ongevraagd en je was blij toen ze weer weggingen. Yay! Klopt wel, hè? Volgens mij. Oké, nou vind ik het in één keer wel leuk. Top. Nou, als we Chalkeron maar focussen. Ik begin mijn publiek een beetje te begrijpen. Ik ben ook heel blij dat iedereen €200 betaald heeft om vandaag hier bij deze uitzending te kunnen zijn. Deze voorstelling. I like it. Zijn er mensen zonder betalen binnen te komen? Nee, toch? Toch? Wel! Stel dat je boefjes. We gaan naar de volgende. De volgende grap, want dit is echt wel om te lachen tot nu toe. Toch, jongens? Helemaal niet... Nee, precies. Dan heb ik een vraag aan jullie. En dat is wat de favoriete snoepjes zijn van een OKD-koning. Wat zijn de favoriete snoepjes van een OKD-koning? Napoleon had gekund, maar dat is hem niet. Het zijn King Dummies. Ik krijg een 5, ik krijg een 7. Deze zijn, sommigen vinden hem geweldig en anderen niet. Ik vind het jammer. Dan moeten we misschien maar eventjes onderaan de lijst beginnen met grappen. Dat zijn de grappen die ik in een haast geschreven heb. Die zijn extra leuk. En Rick die doet al een smiley. Oh, jullie kunnen emotes gebruiken. Doe emotes voor wat je ervan vindt, jongens. Ja, dat is slim. Oh, ik zie drolletjes. Nee, geen drolletjes. Goed, mensen gaan nou laten zien wat ze hebben, hoor. Voor de mensen die niet weten hoe dat moet, dat doe je met hashtag of even /emote. Goed, daar gaan we. Waarom wil niemand naar school in Mindtopia? Iemand? Nee, het heeft niet te maken met dat het saai is. Dat komt omdat er te veel blokuren zijn. Anyone? Ik ga naar de emotes kijken. Ik zie smileys van Dylan. Ja. Frictie is een beetje neutraal. Iemand blokkeert mij. Dat is Eli, volgens mij. Met een verkeersbord. Oké, we moeten gaan naar de volgende. Deze gaan sommige mensen wel leuk vinden. En ik heb het ook een beetje opgebouwd. Dat mensen die ik net een beetje op de hak heb genomen. Dat die nou zoiets hebben van... Haha, ja, inderdaad. Waarin verschilt de DDG-server van het leger en de luchtmacht? Zeg maar het echte leger. Waarin verschillen wij? Wat is het verschil tussen de DDG-server en het leger? De DDG-server heeft inmiddels meer rankjes. Oké, goed. Ja, 10 van de 10. Ja, dat klopt. We hebben wel veel verschillende eventrankjes. Maar het valt toch wel mee. Misschien dat het leger wel meer heeft. Maar ik vond de grap wel redelijk grappig om een keer over mijn eigen te maken. Dan heb ik nog een andere vraag. Daar moet je goed over nadenken. Wie snapte er helemaal niks van op de Minecraft mob meeting? De Minecraft mob meeting. Wie snapte er helemaal niks van? Skeleton. Het was de villager, jongens. Dat is ook een mob. Die zei dat hij het... Huh? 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 Wie kan die het beste daar doen? Die krijgt nu talk power. Wie of wie? Ja, ik. Oh. Nou, doe eens. Huh? Huh? Doe maar beter. Die net zei... Wie was dat? Ik heb die spiegel. Huh? Huh?
Heel goed. Perfect. Prachtig. We gaan door naar de volgende. En we hebben nog maar 2 grappen, jongens. Ik weet het. Jammer. Het is jammer. Ik weet dat jullie hier nog een uur hadden willen staan. Meestal niet voor een Plantcast Beta Invite, maar dat maakt niet uit. Dus een vraag eigenlijk specifiek voor jullie, omdat jullie allemaal Mindtopia spelen. Oeh, gratis eten. Dankjewel. Komt-ie. Waarom kan iedereen makkelijk een boek schrijven over Mindtopia? Een boek. Je kan een boek schrijven. Het is drama, het is makkelijk. Omdat bijna iedereen al een plot heeft, jongens. Hield mijn kop. Nou, zie dat de kaart te knakken. Een plot twist. Dit is ook een goeie. Die moet ik... Je snapt het oprecht niet. Oké, real metal dick. Dat heeft te maken met dat een boek heeft meestal een plot. Vandaar. Oké, we hebben nog een hele grote laatste om mee te eindigen. En ik hoop niet dat die in Teamspeak zit. Maar dit is een inside joke die niet heel veel mensen begrijpen. Maar ik denk een aantal wel. Wat is het verschil? Laatste grap. Oh nee, we hebben er nog 2. Oh, jongens, we hebben er nog 2. We doen het verschillende grapje als laatste. Wat voor geluid laat Timewalk horen als David meer geld wil? Wat voor geluid laat hij dan horen? Dan slaakt hij een noodkreet. Snap je? Wat hij doet dan een kreet op noten. Een noodkreet. Hey, 100 van de 100. I like it. Oké. Ik voel hem wel zitten, jongens. Tijd voor de allerlaatste grap. Wat is het verschil tussen IJsselterror op de bouwserver en een zwerver die je 1 euro geeft? De zwerver bedankt je meestal. Yay! Ja, dit was het, dames en heren. Applaus graag, applaus. Ik ga er weer vandoor. Tot ziens. Dag, dames en heren. Dag. Vergeet niet de donatie te doen in het potje aan het einde. Dames en heren, dit was bij de Mytopia humor. Zoals gebruikelijk neem ik mezelf uiteraard op de hak. Altijd een paar stafleden en een paar spelers die ik persoonlijk ken. Anders zou ik het ook niet zomaar doen. Ik hoop dat je het leuk vond. Als je dit veel vaker wil in een leuke ronde. Kom met een paar leuke grappen die ik misschien kan jatten uit de comments. Hou ik van. Als ik het net zoals deze in 10 minuten zelf ga schrijven. Vergeet niet eventjes te liken, te abonneren. Dit is ook het moment dat iedereen nu groeten aan zijn moeder kan doen. Want daar begonnen we mee. Hè? We hebben altijd een bridge tot het einde. Heeft iemand een moeder? Doe de groet even aan je moeder, dames en heren. Zeg even wat ze moeten doen. Abonneer op Potgrond. Delen en moeder. En shout-out naar Jaden. Helemaal top, dames en heren. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Tot ziens.